met een fantastisch feestje te vieren. We gaan zo meteen genieten van het winnende nummer van Suze en Larissa, die heeft geforceerd te horen met het liedje Wauw. Waarvan op dit moment zal ik even afscheid nemen van u. Bedankt voor het kijken en namens de organisatie van het TVK, TVO en natuurlijk alle vrijwilligers, wens ik u een fantastische vastelovend. Allah! Ja, en dan nog Suze en Larissa gefeliciteerd. We gaan nog één keer genieten van uw fantastische nummer. Zit je er klaar voor? Ja? Goed zo! Laat de muziek maar komen! Ja, dames, dit wordt